start. Nog steeds geen beweging, Ginder. Ik heb nog geen beweging. Dat is jammer, dat is jammer, dat is jammer. Het is niet anders. En weg zijn ze. Ja, dan kun je niet goed weg. Het is geprobeerd, maar uiteindelijk moet je dan voor het verloop kiezen. 50. En kijken we naar de leider op dit moment, is nummer 750. Mark Timmermans uit Balo. Je ziet als ze die bochten intrekken, dat ze toch vervaarlijk op twee wielen terechtkomen. Hè? Vervaarlijk op twee wielen. We zelf weer volgen toen ik hier aankijk, is een mooie wagen. Gestrand. 740. Harco Beumers uit Sieberland. Wel een Harco, maar hij is eruit deze maand in ieder geval. Nummer 750. Mark Timmermans uit Balo aan de leiding. Nummer 797 Erwin Oproep uit Roggen op de tweede plaats. Maar 750, ja, die zit daar voorlopig goed. Achter hem, die moeten ook weer rondom zich heen kijken, omdat het op de tweede, derde, vierde plaats gaat. Achterblijvers worden daar gezet. 797 Erwin Oproep het Roggen op de tweede plaats. 720 Pedro Jacobs het Houden op die derde plaats. Zo, 719, Paats bovenop de greppel, Frans Thomassen uit Wansen. Zo, hij kijkt en hij schudt met zijn hoofd van oh. Nummer 750, Mark Timmermans met Balo. Op die tweede met 797, Erwin Oproep het Houden op de derde, nummer 720. Pedro Jacobs, dat houden. En dat was een rapport van de laatste twee rondes gezien hebben. Ja, dat moet daar gedaan. Nee, net de achterklep af. Ja. En laatste ronde voor 750, 797, 720 en 799. Zo zit het in elkaar. 750 leidt, maakt Timmermans het Balo. En die gaan ze ook niet meer pakken. Daar geloof ik niks van, er is een voorsprong te groot voor. De tweede plaats 797, Erwin Oproep het Holm. Zit hij veilig? Het is de vraag. 799 komt er wel aan, 79. Die komt er wel aan. En dan gaan we kijken, dat is de winnaar. 797 op 2 en 799 op 3. En 720 op 4. Dan moet hij weer op de rijden. Ja, zo ging dat.